derde letter uit het proto-alfabet is de Gimel. De Gimel heeft de bekende G-klank. Maar de Gimel is een dubbele klankletter. Over wat de tweede klank mag zijn meningsverschillen. Er zijn taalkundigen die menen dat de tweede klank een J-klank is. De Jemenitische Joden spreken tot de dag van vandaag deze J-klank uit. Dat doen trouwens ook de Arabieren. Bij hun is de G een J. En uiteindelijk zijn de Joden verwant aan de Arabieren. Maar er is één grote maar. De Hebreeën leefden 400 jaar in Egypte. En in Egypte zul je de J-klank niet horen. Ik bedoel, zelfs de Arabische Egyptenaren van vandaag spreken deze letter alleen uit als een G en niet een J. En zo komen we terecht bij een andere traditie. De Irakese en Marokkaanse Joden noemen deze letter de Gimel en de Rimel. Dus de G en de R-klank. Interessant is dat de Portugese Joden in Nederland ook een tweede Gimel behouden hebben. En zij spreken van een Gimel en een Gimel. Hoe dan ook, 4000 jaar geleden zag deze letter er zo uit. Het pictogram vertegenwoordigt een voet. Dus de betekenis van het pictogram is lopen, dragen en verzamelen. Maar ook meting. Alles wat je afloopt, draagt en verzamelt is te meten. Gimel is het Hebreeuwse woord voor kameel, genaamd gamal. Maar waarom een kameel? Dat kunnen we makkelijk begrijpen als we het woord in het proto-Hebreeuws eens nader bekijken. Dit schrijf je zo. Eerst de letter Gimel. Gimel is een voet, dus dat betekent lopen. De tweede pictogram is de letter Mem. Mem is maim en dat betekent water. We zien duidelijk een tekening van golven van water. Deze twee letters samen betekenen het lopen naar water. De laatste letter is een L en in het Hebreeuws heet het Lamed. Lamed betekent leren, oftewel het in je opnemen van iets. We lezen nu heel duidelijk het lopen naar water en het water in je opnemen. Nou, wat doet een kameel? Als we eraan terugdenken dat de Hebreeën als nomaden leefden, dan weten we ook dat de kameel hun voornaamste transport was. Een kameel kan wel een week lopen zonder te drinken. De kameel is dus de perfecte transport om door een woestijn heen te trekken. Vandaar dus dat de letter Gimel de betekenis heeft van lopen. Maar goed, dit pictogram evolueerde verder en 3000 jaar geleden zag de Gimel er zo uit. Dit alfabet kennen wij als Kanaanitisch Oud-Hebreeuws, oftewel Chtavivri. 500 jaar later introduceerde de Gimel zich weer in een wat abstracte vorm. Dit is onze vertrouwde Hebreeuwse Gimel uit Chtav Ashuri. En zo zien wij hoe de Gimel zich evolueerde uit een concreet pictogram van een voet naar de huidige abstracte vorm. En om er dieper op in te gaan, de Gimel staat voor progressie en beweging in de wereld. In de mystieke traditie staat het voor Ratzon Vashov, vertaald als rennen en terugkeren. De hele creatie is eigenlijk een proces van heen en weer, rennen en terugkeren. Je kunt het heel simpel ervaren door je vinger op je pols te houden, of je hand op je hart te houden, of gewoon bewust te zijn van je ademhaling. Een andere betekenis voor deze Gimel is Gmilut Chassadim, wat zoiets betekent als liefdevol handelen, het doen van goede daden, simpelweg geven. De paradox is dat het woord voor spenen, dus het van de borst nemen van het kind zodat het leert onafhankelijk te worden van de moeder, in het Hebreeuws heet dat gamel. Dus Gimel staat voor zowel geven als onthouding. En dat is soortgelijk aan het rennen en terugkeren proces. Een ander belangrijk aspect is dat de getalswaarde voor de letter Gimel 3 is. Naast dat het getal 3 continu in onze schepping te vinden is, vinden we ook typische Joodse concepten met het getal 3. Zoals de 3 aartsvaders, Abraham, Yitzchak en Jacob. Het Joodse volk is onder te verdelen in 3 soorten groepen. De Israëliet, de Leviet en de Kohen. De openbaring met de 10 geboden vond plaats in de 3e maand van de Hebreeuwse kalender. En de Bijbel zelf bestaat uit 3 divisies. De 5 boeken van Mozes, de profeten en de geschriften.
Hier volgen een aantal woorden die met een gimel beginnen. En we zullen zien hoe de concepten die ik net opnoemde erin terug te vinden zijn. Gadol betekent groot. Groot kun je meten. Gavoha betekent hoog. Hoog kun je meten. Gamad betekent kabouter. Een kleine maat. Gaon betekent genie. Zijn intellect heeft met meten te maken. Gibor is een krijger en Gevura is kracht. Valt ook te meten. Gava betekent trotsheid. Heeft ook een maat, namelijk eergevoel en hoogmoed. Gasruach betekent onbeleefd. Onbeleefdheid kan verschillende maten hebben. Garua betekent slecht. Nou, in hoeverre is het slecht? Een maat dus. Gandran is een overdreven modieus persoon. Valt ook te meten in hoeverre. Goal betekent walging. In hoeverre walg je? Een maat. Geraon betekent tekort of gebrek. Ook weer in hoeverre. Gazar betekent verdelen of afsnijden. Is te meten. Gad betekent geluk. In hoeverre geluk? Een maat. Gila betekent vreugde. Weer, wat is de maat van de vreugde? Waar al deze woorden voor staan kun je afmeten. Ze kunnen groeien of kleiner worden. Dit is het concept van onze pictogram van een voet. Lopen. Het concept van rennen en teruglopen. Hoog, laag, lang, kort. Nog een paar laatste, want ik kan eigenlijk niet stoppen. Gerev betekent een sok. Een sok heb je nodig voor je voet. En daarna trek je hem aan en ook weer uit. Weer het idee van een loop. Heen en weer. Gal betekent een golf. Golven komen en golven gaan. Galgal betekent een cirkel. Een cirkel is een loop. Garon betekent keel. Voedsel loopt door de keel heen. Gamma betekent slikken. Ook weer hetzelfde idee. We hadden het erover dat de letter Gimel de getalswaarde heeft van 3. De Gimel is de ultieme verbinding tussen twee tegenstellingen. Gam is de oerstam van Gamal, onze kameel. Gam betekent ook. Ook is een verbindingswoord. En dit idee vinden we terug in onder andere Gesher. Gesher betekent brug. Brug is een verbinding. Gav betekent rug. De rug verbindt het hele lichaam aan elkaar. En zo kunnen we nog een tijdje doorgaan. Tot slot, om de Gimel echt werkelijk te voelen, zou je er eigenlijk op moeten mediteren. Dus concentreer je op het concept van rennen en terugkeren. Op de loop, met de klank. De klank van de motor. Tune jezelf in op de vibratie en hartslag van het leven. Het één worden met het nu en zijn. Succes met de Gimel!